het een en ander samenvoegen. We hebben gekeken naar dissimulatie. We hebben gekeken naar fotosynthese. Nou gaan we kijken naar cellen of naar delen van de plant waar die allebei tegelijkertijd plaatsvinden. Je weet dat alles wat leeft, iedere cel, dat heeft dissimulatie. C6H12 plus O6 plus zuurstof levert CO2 en H2O op. Alle cellen die dissimuleren. Dus van links naar rechts hebben we de formule voor dissimulatie. Van rechts naar links, 6H2O plus 6CO2 wordt 6 keer zuurstof en C6H12O6, glucose. Fotosynthese is dat. Wat gebeurt er dus als we het allebei tegelijkertijd hebben? Ik heb een grafiek gezien. Ik heb een grafiek gemaakt. En ik neem jullie langzaam maar zeker mee die grafiek door. Net even nog niet op alle blauwe kleuren. Op de x-as staat de lichtintensiteit. En op de y-as, moet je even goed meekijken, staat of de zuurstofproductie boven de x-as, of de CO2-opname, of de CO2-productie en de zuurstofopname. Waarom heb ik die twee termen nou allebei neergezet? Nou, CO2 en zuurstof komen in gelijke hoeveelheden voor in deze formule. Dus, als ik in de fotosynthese een hoeveelheid zuurstofproductie krijg, is die gelijk aan mijn CO2-opname door plantdelen. Als ik hier onder de streep zou zitten en ik zou CO2-uitstoot krijgen, dan is die gelijk aan mijn zuurstofopname. Dus ik kan die twee dingen omdraaien. We beginnen als er geen licht is. Dus ik zit helemaal links op mijn x-as. Er is geen licht en ik kijk naar een deel van een plant, een groen deel van een plant. Je voelt er wel aan, als er geen licht is, is er geen fotosynthese, is er dus alleen maar dissimulatie. Dus ik zit onder de x-as en ik begin op dit punt. Wat weet ik dan? Dan weet ik, als er geen fotosynthese is en hij gebruikt alleen maar zuurstof en hij stoot CO2 uit, dan weet ik hoe groot mijn dissimulatie is. Namelijk dit deel. Dit deel is mijn dissimulatie. En dit is een hele makkelijke manier om je dissimulatie te meten van een plant. In het donker kijken wat die uitstoot. Moet je wel meetapparatuur voor hebben natuurlijk. Dan gaan we een klein beetje licht toevoegen. Doe een heel klein lampje aan. En wat zie je? Hij gaat minder CO2 produceren of minder zuurstof opnemen. Hoe kan dat? Nou ja, dat is wel te verklaren, want het fotosynthese gaat werken. Het fotosyntheseapparaat krijgt wat licht, dus gaat aan het werk. Op een gegeven moment heb ik genoeg licht toegevoegd dat deze twee pijlen even groot zijn. Dus net zoveel dissimulatie als fotosynthese. Dat heet mijn CO2-compensatiepunt. Dan gebeurt er dus niets. Dan komt er geen CO2 uit, dan wordt er geen CO2 opgenomen. Dan wordt er geen zuurstof opgenomen en hij stoot geen zuurstof uit. Een CO2-compensatiepunt. Ga ik voorbij dat punt meer licht toevoeren, dan zie ik dat ik meer zuurstof krijg. Wat blijkt, heel vaak blijkt, dat de dissimulatie is onafhankelijk voor de lichtintensiteit. Maar de fotosynthese is dat natuurlijk niet. In ieder geval ten dele niet. Hoe meer licht ik ga toevoegen, hoe meer fotosynthese die plant gaat doen. Hoe meer zuurstof die gaat produceren, hoe meer glucose er wordt gemaakt. Tot een bepaald maximum. Na dat maximum heeft die zoveel licht dat we op een plek terechtkomen waar iets anders dan licht de beperkende factor is. Wat dat zou kunnen zijn, dat weten we niet. Maar we weten wel dat het niet licht is. Namelijk, als ik nog meer licht ga toevoegen, dan wordt die fotosynthese die wordt niet groter. Dus dan kan licht niet de beperkende factor zijn. Iets anders zou het kunnen zijn, zoals de temperatuur of de hoeveelheid enzymen. Kan van alles zijn, weten we niet. Maar het is niet licht. Als we nou willen weten hoeveel fotosynthese er daadwerkelijk is, dus niet hoeveel fotosynthese we zien, maar hoeveel die plant daadwerkelijk fotosynthetiseert, dan moeten we natuurlijk alles boven de x-as optellen bij wat hij hier gecompenseerd heeft voor de dissimulatie. Dus mijn fotosynthese is alles boven de x-as plus de dissimulatie erbij. Goed, deze grafiek gaan we veel mee rekenen.
gaan veel opgaves mee doen. Kijk het filmpje nog eens, als het lastig is. En stel anders vragen over in de les. Succes!